We zijn hier op deze zonnige zaterdagochtend in Klingen bij Caroline van den Bergen, die vandaag een nieuwe winkel opent. Een winkeltje in haar tuin. Het toeval wil dat Caroline en ik elkaar al jaren kennen en ze heeft mij gevraagd om haar winkel te openen. En daarom zijn we hier vandaag aanwezig. Caroline, wat fijn om hier te mogen staan. Als, denk ik, toch wel een van jouw vaste klanten. Fijn dat je er bent. Ik weet niet hoe lang je het oude winkeltje al had. Maar toch al een aantal jaren. En als ik in mijn huis kijk, zie ik daar heel veel servies. Met name wat hier vandaan komt. Dus ik ben een erge fan. Dat was al duidelijk. Daarom vind ik het ook heel leuk dat je mij gevraagd hebt om jouw nieuwe locatie te openen. En dat doe ik dan ook van ganser harte. We verklaren Mix 215A hierbij voor geopend. Geopend! Yay! Yo! Cheers! Caroline, leuk dat we hier mochten zijn bij de opening van jouw winkel. Dit is de tweede versie van je winkel. Hoe lang zit die hier eigenlijk al? Wij hebben destijds ons huis zelf gebouwd en we hadden een smalle lap grond. En we konden eigenlijk alleen op dat moment nog een schuur bouwen, want toen konden we nog met zwaar materieel naar achter. Toen het huis er helemaal zou staan, niet meer. Dus toen hebben we eerst deze schuur gebouwd. En op deze plaats een schuur gebouwd, zo moet ik het zeggen. En later is er een ander schuurtje bijgezet aan de andere kant. En dat is lange tijd mijn winkeltje geweest. Ik denk een jaar of 6, 7 inmiddels. Alleen het schuurtje was op een gegeven moment zo lekker zeef. En toen hebben we besloten om het schuurtje wat hier stond, wat ook niet zo groot was, te slopen. En daar hebben we dus 1 lange nieuwe schuur van gemaakt. Met en een deeltje voor mij, mijn hobby, brokanten, mooie serviezen, maar ook leuke bijoux en van alles en nog wat erbij. Ook tassen, ook een hebbeding van mij. En mijn man die heeft het tweede stuk, waar hij klust en hout bewerkt en van alles doet. En dat zit allemaal aan elkaar vast. En dan moeten we alleen de oude schuur nog een keer slopen. En dan kunnen we volle bak hier lekker verder. Dus ik heb er wel zin in. Ja, is leuk. Ja, heerlijke hobby. Ja. Je zegt het is een hobby. Hoe lang heb je deze hobby al? Ik denk dat ik deze hobby al in zijn totaliteit 10 jaar heb. In de zin van dat mensen vragen of ik bepaalde dingen heb. En dan heb ik ze soms. En soms wel vaker dan soms. En ik heb dus een tijdje het andere tuinhuiswinkeltje gedaan. En nu doe ik dus dit, volle bak. En daarnaast werk ik ook nog. En dat is prima. Maar ik wil me toch ook wel steeds meer nog een beetje kunnen richten op dit. Want ik haal hier ontiegelijk veel energie en plezier uit. Dat is ook heel duidelijk te merken. En betekent dat dan ook dat je brokantes afgaat of in het buitenland gaat kijken of op veilingen kijkt? Nou, mijn netwerk is best wel redelijk groot. En tegenwoordig is dat een beetje een modern woord natuurlijk, dat netwerk. Maar ik ken gewoon heel veel mensen in de streek. En ik ken natuurlijk ook heel veel mensen van mijn leeftijd. En dan is het ook wel zo dat die soms ouders hebben die gaan hemelen zijn. En dan zeggen ze, Caroline, ik heb nog dit, ik heb nog dat. Wil je dat overnemen? Dan zeg ik, nou, ik ga eerst eens kijken of het bij mijn interesse past. Want wat ik zelf niet leuk vind, komt er niet in. Dat is een heel goed uitgangspunt volgens mij. Ja, anders krijg je natuurlijk een allegaartje. En dat wil ik niet. Ik wil vooral wat brokant is, wat antiek is. Dat het sowieso heel is en nog mooi. Anders moet ik het sowieso niet hebben. Ik vind het juist heel leuk om die oudere spullen die absoluut nog mooi zijn en eigenlijk gewoon nog levenslang mee kunnen, leuk combineren met andere spullen, moderne spullen. Want dat geeft een ontzettende leuke, verrassende mix. En heel veel mensen zien dat misschien niet 1, 2, 3, maar kan ze daarbij helpen. Dus ik help ook wel eens mensen op vraag van, goh, een jong koppel dat gaat samenwonen. Heb jij een aantal ideeën voor ons? Zou je met ons een half dagje mee willen gaan shoppen naar verschillende plekken? En dan doe ik dat met ontzettend veel plezier.
Dat kan ik me helemaal voorstellen. Het is ontzettend leuk om je in te leven in de andere persoon, in de smaken of wensen die ze hebben en dan te kunnen vertalen samen met die mensen naar een resultaat. Het is echt ontiegelijk leuk. Ja. En dan nu met deze nieuwe locatie. Alles heel mooi uitgestald, bij elkaar gezet. Ik wens je daar heel veel succes mee en vooral heel veel plezier. Ik denk dat het allebei gaat lukken. En ik heb er nu wel plezier in. Dankjewel, Germa. Merci. Dank je. Zoals u ziet is het hier een gezellige boel. En er zijn leuke spulletjes, dus komt u gerust een keertje kijken als het bord van Caroline buiten staat.